Ja. Doe maar helemaal open graag en de gordijn opzij. Dat is hoefjarig Jopje. Heel goed. Heel goed, mama. Ja, dat is een tik, dat kan niet. Heel goed. Ja, ben je geslaagd? Ja, geslagen. Je bent geslagen. Zo vasthouden. Oma wel helpen. Ik help je. Nee, naar beneden. Achterlangs. Andere oog. Achterlangs. Achterlangs. Achter de elleboog. Deze ook. Ik hou je vast. Er kan helemaal niks gebeuren. Zo ja. Zo ja. Ja, nou de voet optillen. Oh, mama houdt je vast. Recht staan. Je komt naar voren. Recht staan. Ga recht staan. Ik hou je vast. Zo ja. Wow. Oh.